Maar ik ben Tjeerd Poppinga. En nou ja, zoals je ziet, ik verzamel onder andere oude en antieke naaimachines. En oude en antieke deursleutels. Huisdeursleutels. Maar wat maak je nou met je huisdeursleutels? Ja, god ja. Wat moet je met een schilderij? Je daar zien. En dat is gewoon een verzameling. Ik ken haast niet meer de deur uit. Vanwege mijn been en mijn ziekte en weet ik allemaal wat. Nou, dan heb je toch een hobby. En om daarna te zien en eens een keer te schoonmaken en dan weet ik allemaal wat. Nou, en dat is leuk werk. Dan gaan we hier naar boven, als het een beetje wil. Zo. Die broek die zit nog wel aan, niet? Ja. Want die gaat ook wel eens naar beneden. Nou, dan komen ze sexy om te zien. Nou. Nou, ik ga eerst even staan hoor en meteen hem hier oppikken. Geen lucht. Nou, ik ga liever dat jullie even op deze kant gaan, want er was laatst nog een die flikkerde bijna bij die trap neer. Oh. En dus even binnen de... Nou, dit zijn dus allemaal oude elektrische aluminium handgereedschappen. Wil je niet eerst even op adem komen? Want... Ja. Zullen we even wachten? Dit is allemaal oude elektrische aluminium handgereedschappen. Ja, zoals boormachines, oude flexen en helemaal van aluminium. Nou, dat zie je eigenlijk haast niet meer. Dit is al apart, want dat heeft niet iedereen. Nee. Nou, hier zijn we dus op een hamerkamer. Zo'n hamerkamer, zo noem ik dat maar. Alles wat je sammelt is eigenlijk oud. Ja, dat moet eigenlijk oud en antiek wezen, ja. Dat is zo oud mogelijk natuurlijk. Of vind je er niks aan? Nee, dat vind ik er niks aan. Al dat nieuwe spul wat ze tegenwoordig hebben, en vooral van dat kunststof, nee, dat hoeft er maar niet. Want en nou mijn zoon, mijn 2 kinderen hebben, nou die hebben een kamer en dat is nog groter dan het voetbalstadion als het ware. En dan hebben ze dat van het hout in, van dat, hoe noemen ze dat? Een laminaat? Ja, pakket. Een pakket. Ja. Het is een verschrikking. Nou, daar heel in de verte, daar staat dus een kastje. Daar staat dus een klein schilderijtje. Hartstikke modern. Daar is niet de reden aan. Ik val er altijd in slaap. Ik word er niet goed van. Maar dan is dit toch veel mooier, veel sfeervoller. En je houdt veel langer bij uit. Goeie. Hoe ben je? Wat bestolen man? Nou, in Tuutsen menen. Met dit gebeuren. Ja. En als je nou zo bezig bent, wat denk je dan? Wat denk je dan nog? Nou, dan geniet ik van het waar en alles. En een beetje amazing zijn. Vind ik altijd wel mooi. Vind je er nog wel eens wat leuks voorbij? Nou, er is nou en dan. Maar dan moest ik soms even ziekje. Oh. Dat is... ik heb wel eens meer jongen op bepaalde plekken. Oké. En had er dan wat voorbij fietsen, kun je dan een keer toeteren of zo op een ding? Of? Nou ja, dan zwaai ik even dat het moet nou. Juist. Dus ja, vaak zal andere meesten komen hier langs. De buurjongen. Nou, de rest van de familie. Oh. En werden maar stoon nog meer, zei je net? Nou ja, dat farmje krijg wat de jong en voor de rest ben het lang en ik ontbenen. Dus dat moet ik altijd in gebeuren. Goeie. Goeie. Begint er even hoor. Ja, dat dacht ik al. Ja. Nou ja, ik zoek de kijk van je, maar we hebben wat oors van. Ja, dacht ik al. Plastic met erop. Juist. Ja, we zijn in Keulen. Oh. Dus Dus je mag er wel aardig helpen op een boerderij. nou ja, dat is best hè. En wil je hem dan laten de pleetje gewoon nemen? Daar hebben we hem van. Waarom? Ja, we hebben net het mooie vrije leven. Nou ja, je bent eigen baas. Hoi. Nou en... Dat weer was Nou, ik zou het daar even. Doei poppie.
Nee, een eigen baas, in de natuur. Sure, op zo'n manier. Dat is het mooiste, ondernemer. En wat is het? Ik zou een hele overkant op. Ik zat elektrisch in. Oké. Dus dat is meer alles onderlezen. Als hij hulp nodig heeft, dan kan hij mij vragen. Ja. Ja, dan kan je mooi combineren. Ja.